is inmiddels januari. Het nieuwe jaar is alweer een paar weken oud. Tijdens een wandeling rond een van de parkjes in Ede kun je met veel geluk van alles aantreffen. Dit vrouwtje ijsvogel loert vanaf een tak of er toevallig wat visjes onder haar zwemmen. Een merelvrouwtje rust in een struik. En een eekhoorn geniet van het zachte weer. Dat de ijsvogel een vrouwtje is, zien we aan de gedeeltelijk oranje ondersnavel. Bij mannetjes is dit helemaal zwart. Terwijl de merel een grotere boom heeft opgezocht, is de eekhoorn bezig met het verstoppen van hazelnoten in de grond. Hij maakt een voorraad voor de periode dat het kouder gaat worden. Goed verscholen tussen de takken laat zelfs een havik zich zien. Zomaar midden in een woonwijk. Verspreid door het park zie je roodborsten. Soms lijken ze overal ineens op te duiken.